De merel is er weer. De merel die eigenlijk een heel jaar door in mijn tuin zit. Dit jaar hebben ze hier een geslaagd broedsel achter de rug. Dat komt niet veel voor, want ja, ze broeden in struiken en dat is open. En hier zitten nog wel eens wat predatoren, zoals katten of eksters. En ja, die kunnen die er natuurlijk wel uithalen. Maar dit jaar een geslaagd broedsel. Deze merel is een mannetje. Is daarom heel makkelijk te herkennen. Hè. Hij is zwart, het vrouwtje is bruin. Een gele snavel, gele oogring. Prachtig vogeltje. Je zal zien, als het lente is, wordt die snavel en die oogring nog geler. En nu zie je hem zoeken ook weer naar misschien slakjes of andere diertjes. Die willen wel eens wat ander eten dan alleen maar zaadjes. Hè? En omdat dat meer eiwitten oplevert. En je ziet hem hier mooi zoeken. En dan natuurlijk in februari, maart is het eigenlijk ook de allereerste vogel die de lente aankondigt. Hè. Het is een onmiskenbare lentevogel die voor veel mensen veel betekent.